Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Woning, Keukens en Badkamers. Goedenavond, welkom bij FC Rijnmond. We zijn er op deze maandagavond met Jan Eversen, onder meer oudspeler van Feyenoord en Ajax. Sinclair Bisschop en Ruud van Os, beiden van RTV Rijnmond. De klassieker was teleurstellend, was nooit een wedstrijd. Dat kwam door de vroege rode kaart voor Jeremiah Sint-Juste van Feyenoord en het klassenverschil, waardoor Feyenoord met 3-0 verloor op bezoek bij Ajax. Jan, als Feyenoord wel met 11 man had kunnen blijven staan, had er dan meer in gezeten? Nou, ik had ze niet zien winnen, maar dan was het niet zo'n wedstrijd geweest als gisteren. Want ja, Ajax speelde ook in het tempo van een bejaardenhuis. Dus, en dan nog hadden ze geen problemen ermee. Maar het is, ja, hadden ze ook niet gewonnen. Je hoort wel veel nu in het Rotterdamse, Sinclair, ook onder supporters. Ik bedoel, er is natuurlijk veel mineur, maar ook de schade is beperkt gebleven. Ja, ik hoorde zelfs sommige mensen het woord trots in de mond nemen. Nee, je verliest gewoon van een aartsrivaal. Een dikke nederlaag. Ajax kon op 50% die wedstrijd winnen. Ja, natuurlijk hebben we met z'n allen gezegd, je moet Ajax wel vanaf minuut 1 aanpakken. Zelfs Cor Pot zei dat hier afgelopen vrijdag op deze stoel. Alleen om zo over het randje te gaan, want Toornstra had al rood kunnen krijgen. Jeremiah Sint-Juste is terecht rood. Ik deed verslag, maar in eerste instantie had ik ook niet het idee dat het allemaal zo zwaar was. Maar ja, zo beginnen aan een wedstrijd, dat is vragen om problemen. En ja, de vraag is, hoe heeft Van Bronckhorst zijn mannen opgefokt? Want dit leek er natuurlijk helemaal nergens op. Hij heeft ze opgefokt, want hij heeft toen gewoon gezegd, begin scherp en fel aan het duel. Nou, hij had een plan en had hij heel de week aan gewerkt. Ja, dat plan komt natuurlijk na een paar minuten al de prullenmand in. Ja, Jan, jij zegt van, Ajax speelde in een bejaardenhuistempo. Ik denk dat dat ook ermee te maken had dat ze heel gemakkelijk, rode kaart, dus tegen 10 man, ze stonden 1-0 voor. Ajax hoefde niet meer, had tegen Benfica gespeeld, speelt van de week ook voor de beker. Dus ik denk dat dat de redding van Feyenoord is geweest. Dat het daardoor een kleine uitslag is geweest. Ik denk als het 11 tegen 11 was gebleven, dan was Ajax veel verder geweest. Ja. Ja. Er is ook veel te doen geweest rondom de arbitrage, rondom scheidsrechter Kuipers. Natuurlijk vanwege het geven van die rode kaart aan Sint-Juste, overigens 3 wedstrijden schorsingen. Is er vandaag bekend geworden en daar is Feyenoord en Sint-Juste ook direct mee akkoord gegaan. Maar natuurlijk met name, Jan, die 1-0 van Ajax. De bal door de benen bij Bijlo. Ja. En die doet dan nog een ultieme poging hem voor de doellijn tegen te houden. Maar dan is daar Dolberg die hem wel degelijk raakt met zijn schoen tegen de achterkant van zijn elleboog. En de vraag is, ja, is dat die kleine aanraking genoeg om de bal over de doellijn te laten gaan? Nou, ik weet het niet, want Bijlo die gleed eigenlijk naar achteren. En op een gegeven moment lag hij bijna stil, kan je wel zeggen. En toen tikte Dolberg tegen zijn arm aan. Of dat nou voldoende was of niet, maar hij wordt wel aangeraakt. En dan denk ik, ja, wat doen die gasten dan bij die VAR? Zaten ze net even koffie te drinken of zo? Maar in mijn ogen had hij dat wel af kunnen straffen. Kijk, ik zat te kijken naar die Kenneth Perez. Die zegt, ja, het had voor mij een call kunnen zijn, maar het had ook een straf of een overtreding kunnen zijn. Ja, dan heb je altijd gelijk, weet je wel zo. Nee, ik had het idee, daar hadden ze voor kunnen fluiten. Ja. Maar ik vond ook de reactie van Bijlo. Dat is interessant. Waarom zegt hij niks? Rustend, weet je wel zo. Die had gelijk naar die scheiter moeten lopen. Maar is dat Jan omdat hij denkt, oh jeetje, ik begaan hier een kapitale blunder? Het kwam door de blunder. Die schrok er eigenlijk zo van dat hij eigenlijk niet zo goed wist wat hij moet doen. Maar daaruit, daar gaat hij ook niet meer extra kijken naar zo'n VAR, weet je wel zo. Maar nou, die VAR, ja, ik word af en toe gek van die VAR. Maar waarom word je gek van de VAR? De beste VAR die we hadden, makkelijk. Nou, omdat het, je hebt nou dit weekend weer een paar situaties gezien, hè? Nou, laten we het even tot deze wedstrijd beperken. Ja, oké, maar ik zit het wel meer wedstrijd te kijken dan alleen naar Feyenoord. En dan zie je ook de raarste de beslissingen, weet je. De vreemdste reacties van zo'n VAR. Maar als ik nu, de eerste overtreding van Toornstra had al rood kunnen zijn. Mm-hmm. Want ik zag het gebeuren. Ik denk, hoe kan je dat na 2 minuten doen? En na 4 minuten, 55 seconden, komt uit dat Sint-Juste nog eens overheen. En dan zeg je, ja, we hadden een tactiek. En dan hoor ik, je moet scherp beginnen en je moet dit. Maar dat wil niet zeggen dat spelers dan zulke stomme overtredingen moeten gaan. Ja, het ergste is dat het ook gewoon dom balverlies is. Hè? Bij eerst Toornstra, ook bij Sint-Juste, die zelf een slechte aanname heeft. Feyenoord is notabene in de balbezit om een aanval op te zetten. Dan komt het nou omdat Ajax er doorheen is en je moet zijn overtreding maken. Ja. Is ook niet goed te praten. Maar dit was eigenlijk gewoon meer door onkunde. Maar scherpte is niet, iedereen denkt dan, we moeten scherp beginnen. Dan moet je ze maar gelijk een paar kegels geven, weet je. Dat is onzin. Scherp beginnen is kort in de dekking zitten. Uit de dekking komen, agressief bewegen, doorbewegen. Dat is scherp beginnen en niet in zo'n bejaardentempo.
Maar zij vertalen dat naar, nou, we gaan ze eens even gelijk even een paar knallen. Ja, dat is zo stom, weet je wel. Echt vreselijk. Laten we zo meteen nog wel eventjes door over die wedstrijd. En toch ook zeker over de consequenties voor het Feyenoord van nu. Want ja, hoe nu verder in dit seizoen? Nu eerst terug naar Amsterdam, naar het Hol van de Leeuw. Ook door de ogen van RTW Rijnmond. Alleen al vanwege het sentiment en de rivaliteit is Ajax-Feyenoord een van de belangrijkste wedstrijden van het jaar. Maar gezien de stand op de ranglijst zijn de belangen ook enorm. Bij een nederlaag kan Feyenoord de titel eind oktober al vergeten. Ja, ik vrees dat het dan het een vlees-nog-visseizoen gaat worden voor Feyenoord. Hè. Te zwak om eerste te worden, misschien nog tweede, eventueel moet een van de twee instorten. Maar te goed, denk ik, om naar plek 4 of 5 helemaal weg te zakken. Dan krijg je echt wat kleurloos seizoen. Ook jammer om te volgen. Toch lopen er Amsterdammers rond die er niet helemaal gerust op zijn. Sterker nog, ze zijn best positief over Feyenoord. Nou ja, ik bedoel, Feyenoord speel je niet zomaar weg. Ik heb de indruk dat Ajax kwalitatief dit seizoen iets beter is. Maar Feyenoord speel je niet zomaar weg. Het zou mij verbazen als dit 4-0 wordt. Mijn prognose, 1-1. Voor de Amsterdammers is de klassieker duidelijk geen tussendoortje. Is te merken aan de omstandigheden rondom het stadion. Maar na 5 minuten is de wedstrijd eigenlijk voorbij. Na de vroege rode kaart voor Sint-Justen. Feyenoord kan met 10 man geen vuist maken en verliest met 3-0. Als je op die positie op het veld zo'n snoeiharde overtreding maakt met de gedachte... oh ja, er zit een man in een studio in Zeist mee te kijken op een schermpje... en die kan ingrijpen als hij dit ziet... dan snap ik echt niet dat Sint-Justen zo'n overtreding maakt. Enige kanttekening is nog wel... of de 1-0 niet afgekeurd had moeten worden... na een overtreding van Dolberg op doelman Bijlo. Daar zie ik dat de keeper de bal verliest, richting de doellijn gaat, een duik maakt... en de bal gaat over de doellijn. Door aangeven van mijn assistent... zie ik dat die bal over de doellijn is. Ik geef een doelpunt. En voor de rest heb ik daar geen overtreding waargenomen. Heeft u het teruggezien in het moment? Ik heb het net teruggezien. Mijn VAR kijkt natuurlijk vanuit alle 16 camera's het moment terug. Dat heeft hij ook gedaan en geen overtreding geconstateerd. But to be honest, in the situation I didn't feel that I did something wrong. But afterwards I see that I obviously touch him a bit. And as I said, it's difficult to tell if that makes the difference between goal or not, no goal. Ja, toch weer helemaal niets in Amsterdam voor Feyenoord. Als je nog weet, die laatste 10 potjes richting het kampioenschap. Ja, hoe gaaf dat was elke week om mee te maken, ook om mee te leven. Ja, dat gaat er nu niet op zitten, die spanning van een kampioenschap. En het gat naar onderen, die spanning is sowieso minder. Het gaat denk ik een lang en misschien ook wel saai seizoen uiteindelijk worden. Ruud, wat vond jij nou het meest pijnlijke gisteren? Ja, wat we al wisten, dat het een bevestiging was dat het kwaliteitsverschil zo enorm groot is. Echt enorm groot. En ze zeggen wel eens van, PSV en Ajax zijn te goed en daardoor staan ze zo ver voor. Nee, het is Feyenoord is niet goed genoeg. En dat vind ik gewoon een pijnlijke conclusie. Nee, daarom staan ze zo achter. Ja, want wat moet je dan nu? Het is eind oktober. Het gat met nummer 1 PSV en nummer 2 Ajax is respectievelijk 10 en 5 punten. Ik weet wel, het is nog 7 maanden te gaan, maar... dat kan wel eens heel erg kansloos gaan worden. Tegelijkertijd, alles wat achter Feyenoord zit, is ook niet zo spectaculair. Dus je komt in een soort van niemandsland nu, waarbij je misschien wel alleen maar om plek 3 speelt. En Jan, de beker kan je winnen. Nou ja, Nederland, Feyenoord wordt gewoon derde. Ja. He, dat is wat erachter zit. Nou staat Heracles, die gaan ook wel punten laten liggen, weet je wel. Dat is ook niet alles. Nou, AZ draait voor gemeten wat verleden jaar. Dus die worden gewoon derde. Maar vroeger ben je ook wel eens derde. En daar stond je wel op een beperkt aantal punten achterstand. Maar je staat nu na 10 wedstrijden al 10 punten achter op PSV. Dat is een punt per wedstrijd. Als je zo doorgaat. Ja. Dat is, en je kan nu niks doen. Want je kan pas in de winterstop eventueel spelers gaan halen. Maar daar ligt dan weer gelijk het probleem. Welke spelers ga je halen? Want wat je zondag ziet en al jaren eigenlijk, op een paar uitzonderingen na... is gewoon pure middelmaat wat je binnenhaalt. Oké, nou goed. Laten we er toch op voortbeduren. Want als je nu ook bij ons kijkt op het Facebook-account van RTV Rijnmond Sport... is er nu echt vandaag veel kritiek op Van Bronckhorst.
Paul, Monique, Reza, ze zeggen allemaal hij moet opstappen. Maar dat zeggen ze ook over technisch directeur Martin van Geel. Die jij trouwens vandaag hebt geprobeerd te bellen. Ja, om te vragen van, ja, hoe nu verder? Nou, er zijn natuurlijk heel veel vragen van supporters nu Feyenoord zo slecht staat. De doelstelling was langer meedoen dan vorig jaar. Toen het natuurlijk eigenlijk gewoon een heel slecht jaar was. Oké, de beker maskeerde veel, maar toen deed Feyenoord ook al niet mee. Dit jaar was natuurlijk wel de veronderstelling dat Feyenoord lang mee zou doen. In oktober nu moeten we toch al op de pijnlijke constatering trekken. Net als wat hij zegt, nu in oktober moet je al om plaats 3 gaan spelen. Dus veel vragen hebben we. De technische directeur wil geen interviews geven. Ja, dan blijft natuurlijk altijd het gevoel van, in goede en in slechte tijden hoort een technisch directeur uitleg te geven. Vandaag hebben we ook de technische man van Sparta. Die legt wel allemaal uit hoe het is. Ja, dus dat... Maar daar is het feest en dat is bij Feyenoord natuurlijk allemaal iets minder. Terug naar de opmerking die Jan plaatst. Er moet versterking komen. De selectie moet worden verbeterd. Op welke positie? Waar moet Feyenoord verbeterd worden? Nou ja, maar bedoel, er staan er toch geen koekenbakkers met Jurgensen, Van Persie, Berghuis, Larsson kan toch goed voetballen? Je sowieso al twee slechte backposities heb je. Oké, de backs. Je voorin, Berghuis zegt, oké, dat is wel 1 of 4 loopt hij, maar dat is wel een speler, die heeft wel iets. Maar aan de andere kant is het al jaren kijken naar spelers die eigenlijk niet presteren. Larsson niet, Boetius niet, hebben we teruggehaald, ook niet. Daar moet ook iets komen. Nou, is Sinister aangekomen? Ja. Heb ik toch alweer van mensen die me hebben gezien in het belofte team, dat ze zeggen, nou, dat wordt hij ook niet. Weet je, dat is... Dus maar op die posities moet je absoluut wat bijkrijgen. Op je middenveld zou ik graag wel wat creativiteit willen zien. De creatiefste speler is eigenlijk Toornstra. Ja, maar dat is niet te vergelijken met een Ziyech of een Tadic of begrijp je, Schöne, noem maar op. Dat zijn toch andere, Frenkie de Jong, die hebben andere kwaliteiten. Dus daar moet, dus op heel wat posities moet je gaan versterken. Ja, dat wordt een moeilijk verhaal. Gaan ze dat doen? Nou ja, afgelopen zomer hadden ze natuurlijk dan kunnen investeren. Feyenoord heeft opvallend weinig geïnvesteerd. Nou, dan kan de uitleg van de technisch directeur van Feyenoord zijn van, ik vind dat die selectie goed genoeg is. Nou, dan moeten we de constatering maken dat Van Bronckhorst niet het maximaal haalbare eruit haalt. En er was ook niet genoeg geld, Sinclair, hè? Met een nieuw trainingscomplex. Er is best wel veel weggegaan qua spelers. Je kan zeggen van Bilo en al die jongens die weg zijn. Even uit mijn hoofd, is voor 8 miljoen euro weggegaan en er is voor 2 miljoen euro binnengekomen. Ja. Dit doe ik even zo snel uit mijn hoofd. Je hebt Jordi Klaas gehuurd, je hebt Sinistera gehaald, je hebt Dellen nog gehaald en naar Joep transfervrij. Maar je hebt gewoon niet geïnvesteerd waar Ajax en PSV die stap wel hebben gemaakt. De constatering is gewoon dat na het kampioenschap is Feyenoord stil blijven staan. De financiële middelen zijn toch ook veel anders in Amsterdam en in Eindhoven ten opzichte van... Dat was 2 jaar geleden ook. Ja, maar dat wordt altijd gezegd, dat komt omdat zij vaker Champions League spelen. Ja. Feyenoord heeft het afgelopen seizoen Champions League gespeeld en heeft 25 miljoen opgehaald. Ja, het is maar net wat je daarmee doet. Feyenoord heeft terecht gekozen voor 1908, dat was echt nodig. Maar het had ook wel wat meer in de selectie moeten steken. Ja, Karsdorp, kan die in de winter terugkomen? Die naam gaat dan rond. Ik denk dat dat wel een versterking zou zijn als die dat wil natuurlijk. Hè? Ja, zouden we daar voorstander van zijn? Karsdorp terug als rechtsback. Dan kan Sint-Justen misschien naar het centrum. Ah. Nou ja, hij heeft uitstekend gedaan bij Feyenoord. Ja, wat het nadeel dan wel is, dan ga je hem huren voor een half jaar. En we maken nu al de constatering dat Feyenoord eigenlijk op plek 3 speelt. Dan zie ik daar liever een jeugdspeler die zich eventueel kan ontwikkelen. Of je moet hem weer voor langer kunnen vastleggen. Maar als je hem alleen maar voor een half jaar haalt en je hebt toch plek 3, dan zou ik het zonde vinden van het geld. Dan moet je misschien op andere plekken je gaan versterken. Dominique vraagt nu bij ons op het Facebook-account, wordt het nu toch niet echt tijd om Ayoub en misschien ook wel Tapia een kans te gaan geven? Ja, maar één ding, je gaat nou voorbij aan de kritiek op Van Bronckhorst. Je had het net over het opstappen van Van Bronckhorst. Dat wordt ook veel geschreven op dit moment, Daar hebben wij al vaker van gezegd, want er wordt altijd weer geschreven op diezelfde social media dat wij niet kritisch genoeg zijn, omdat wij niet vinden dat Van Bronckhorst nu moet opstappen. Heeft een trainerswissel over het algemeen effect? Bijna nooit. Dus ik vind niet dat Van Bronckhorst moet opstappen. Ik vind dat hij aan het eind van het seizoen zijn conclusie moet trekken. En Feyenoord dat beide een andere kant op moeten gaan. Dus hij maakt het seizoen af en dan gaat Feyenoord voor de volgende stap en dan gaat Van Bronckhorst voor de volgende stap. Oké, helder, helder. Maar dan is groep, hè? Ja, maar dan is toch nog de vraag, kan deze trainer deze huidige selectie tot aan het einde van dit seizoen beter laten voetballen dan dat ze op dit moment doen? Daar heb ik mijn vraagtekens over, want ik heb al eerder gezegd hier dat al jarenlang het positiespel, wat toch de basis is van succes en goed voetbal, dat niet ontwikkeld is. Dat blijft gewoon achter. Je ziet veel te veel spelers stilstaan. Ze kijken elkaar niet aan. Ze hebben het nooit een driehoek, zie je. Het is gewoon heel matig. En daar is hij verantwoordelijk voor. Aan de andere kant moet je ook kijken, tot hoever zit er rek in die selectie? Ik denk dat er niet zo heel veel rek in zit om met PSV en Ajax mee te kunnen draaien. Die hebben gewoon betere spelers. Die hebben gewoon beter aangekocht, want ze hebben nu voor 2 miljoen gekocht. Maar we hebben, geloof het jaar daarvoor, voor 26 miljoen gekocht. En dan ga je kijken voor die 6, wat heb je gekocht?
Larsson, weet wat, je hebt die Amrabat nog gehad. Nou, die hebben ze ook maar met een beetje verlies. Die was ook het, nou, daar hebben ze Haps, Sint-Just. Dat soort spelers. Nou, leuke spelers voor AZ, voor Heerenveen. Maar maken Feyenoord absoluut niet beter. Dan denk ik, hoe komt dat? Want die spelers hoef je niet te scouten, hè? Want iedereen kent die spelers. Maar waarom kom je nou nooit eens een keer met een goede speler uit het buitenland? Nou ja, dat is met Jurgensen wel gelukt. Ja, maar dat zeggen ze altijd. Ja, je kan niet in de eredivisie scouten. Dat wordt vaak gezegd, hè, de topclubs. Maar dat is natuurlijk niet waar. Want PSV haalt ook gewoon Dumfries die het goed doet. Ajax haalt ook gewoon Ziyech bij Twente die het goed doet. Dus je kan wel in de eredivisie scouten. Alleen je moet het beter doen dan Ajax en PSV. En ik denk dat het daaraan schort. Nou ja, qua scouting dan heb ik het over. Wie zegt dat die spelers niet gescout zijn? Dat weet je niet, want ik weet niet in hoeverre de invloed van de scouting is op het beleid van Vergeel. Misschien trekt hij wel zijn eigen koers. Maar Rick van Drongelen, die speelde 800 meter van de Kuip af. Ja. Ja, maar is dat de schuld van de scouting of is het de schuld van de TD? Want je hebt ook genoeg TD's, die trekken zich niks aan van scoutingsrapporten. Ik heb ooit wel eens een keer gehoord, of de record. Nou, maakt niet uit welk rapport we inleveren, want er wordt toch nooit naar gekeken. Ja, dan moet je afvragen, is de scouting dan slecht? Of wordt er niks mee gedaan met de scouting in sport? Daar gaat het om. Denzel Dumfries, Rotterdam-West. Ja. En die gaat dan via Heerenveen, gaat hij naar PSV. Yo, ik heb ooit... Was hij dan niet goed genoeg geweest in Feyenoord? Ik heb het zelf aan de lijve ondervonden. Toen ik bij Zwolle zat, heb ik Van Nistelrooy genoemd. Werd afgetest. Nou ja, even met alle respect. Dan moet je toch gelijk het bejaardenhuis in of een inrichting. Als je die jongen aftest. Heb jij vandaag met bejaarden, Jan? Je bent alleen maar die bejaarden aan het demoniseren. Ja, dat heeft te maken met het feit dat ik Jan 65 ben. Ja. Goed, zo kunnen we een beetje voor te bereiden. Zo kunnen we dit gesprek over Feyenoord toch nog met een kleine knipoog en glimlach afsluiten. Ik meld nog wel eventjes dat we zometeen aan het einde van deze uitzending deze vrijkaarten weggeven. Kaarten voor Feyenoord VVV van komende zondag in de Kuip om 16:45. Eerst nog donderdagavond, hè, tegen ADO Den Haag in de beker. Heb je daar een beetje zin in? Bekerpotje? Wie? Of je daar zin in hebt? Feyenoord ADO donderdag, beker? Nee, nou, ik moet trainen. Dus dat laat jij hoe laat spelen ze? 8:45. Ah, dan kan ik een half wedstrijd zien. Excelsior verloor, en dat was toch wel verrassend, met 4-1 op bezoek bij de Graafschap. Daar hadden we zeker na die overwinning op Vitesse helemaal geen rekening mee gehouden. Wat ging daar mis? Ja, ze speelden aan het begin nog niet eens zo verkeerd, sterker nog. Toen dacht je waarschijnlijk van... Kan ze naar binnen? Ja, had 5-0 kunnen staan na een half uur, hè? Ja, alleen dan gaat het op een gegeven moment toch mis in die wedstrijd. En dat vind ik jammer, want dan heeft Excelsior bonuspunten gehaald. Winnen ze een week daarvoor tegen Vitesse. Maar wil je nou echt die stap maken, moet Excelsior ook een keer de potjes gaan winnen waar je het van tevoren verwacht. En dat is eigenlijk al jaren zo. Hè? Dus dat je vergif op in kan nemen dat ze verliezen tegen die ploegen. Nee, ja, en dat Excelsior de reeks altijd maar een paar wedstrijden is. Dat was, maar daar is toch ook Excelsior voor? Ja, precies. Ja. Nu, vorig jaar onder Van der Gaag, onder Dijkhuizen, onder Groenendijk. Altijd een paar wedstrijden en dan kukelen ze weer... Ja, maar dat is verschil tussen de top en Excelsior. Ja, dan moet je heel vervelend, maar ja, dan moet je maar van uitgaan dat het zo'n seizoen zo draait. Ja. Die tweede gele kaart van Matthij was trouwens wel echt een lachetje. Hè? Was echt een lachetje. Dat staat helemaal nergens op. Ja. Nee, maar goed, dat was kan niet. Was het even voor of niet? Ja, maar dat kan, maar dat kan niet. Met gele kaarten kan niet. Dat is dan weer niet. Een regel, ja. Ja. Daar is de VAR dan weer niet voor. Nee, dat is ook niet uit te leggen. Nog één ding. Messaoud keerde terug van een schorsing, speelde gewoon weer, stond in de basis. En dus El Hamdaoui op de bank. Laat je El Hamdaoui terugkeren om hem alleen op de bank te zitten? Nou, zo spelen niet, nee. En ik vond Messaoud behoorlijk ongelukkig spelen in de spits, moet ik eerlijk zeggen. Hij zegt dat heel voorzichtig. Druk hem voorzichtig achter uit. Achter de spits. Ja, nee, maar hij stond een paar keer stond hij op een positie dat ik van... Nou, daar had die Hamdaoui iets meer mee gedaan. Ja. Maar ik weet niet, is die fit, is hij niet fit? Want ja, die hebben ook een tijdje overal en ergens gezeten, dus dat is moeilijk, hoor. Ik denk dat hij nog niet 100% fit is. Hij speelde omdat best goed geschorst was. En nu die weer terug is, speelt hij weer. En ik denk dat we nog even geduld moeten hebben met een volledig fitte El Hamdaoui. In de eerste divisie pakte Sparta na een 3-2 overwinning op Telstar de eerste periodetitel. Daarmee zijn de Spartanen verzekerd van het spelen van play-off voetbal voor promotie naar de eredivisie aan het einde van dit seizoen. Of Jan, leef jij in de overtuiging dat Sparta die play-offs niet nodig gaat hebben? Ja, dat is niet te hopen. Kijk, je moet voorzichtig zijn als je de eerste periode wint. Zie je vaak dat die ploegen in de volgende periode ineens tegen een paar nederlagen oplopen. Nou, dat moet je zien te voorkomen. Je moet gewoon mee blijven draaien. Die na-competitie is een loterij. En daar moet je niet in zien te komen. Dus je moet gewoon zorgen dat je kampioen wordt. Ja, maar dan moet je ook wel voetbal gaan spelen waarmee je kampioen wordt. Ja, oké. Okay, maar hoeveel eerste divisieploegen zijn al kampioen geworden met droomvoetbal? Laten we eerlijk, dat is niet altijd zo. Je moet een brede selectie hebben. Je moet een goede verdediging hebben, goede keeper en iemand die de ballen erin schiet.
Want ik heb vrijdag ook zitten kijken. Ja, de eerste helft wist er niks aan de hand. Hè. Ja, het is niet best, maar ook Telstar viel mij enorm tegen. Dat had ik, die hadden altijd wel aardig ploegje, weet je. En in de tweede helft, denk ik, waar zie ik nou naar te kijken, joh? Ja. Het leek wel tafeltennis. Die bal ging van Sparta naar Telstar, naar Sparta, naar Telstar, naar Sparta. En ik denk, wat is dit nou voor niveau? He, dan zie ik wel ze schelden bij BWCB als ze een bal kwijtraken. Maar ja, dan had je de hele wedstrijd had je lopen vloeken langs. En die was vreselijk, was dat. Terwijl het positiespel bij BVCB doorgaans prima in orde is. Wordt steeds beter. Was het feest op het kasteel? Ja, en terecht. Een mini-feestje noemde Fraser het. En dat vind ik ook terecht. Maar het mooie vond ik na afloop van de wedstrijd. Supporters zo'n bomvol, blije mensen. De hele selectie naar binnen. En met z'n allen feest vieren. En dat is de kracht van een relatief kleine club zoals Sparta. He, en dat moeten ze vooral blijven koesteren. Dat voor altijd blijft bestaan in die club. Met z'n allen rouwen als het fout gaat. Maar ook met z'n allen feest vieren als het goed gaat. We gaan nog eens terug naar die spannende avond. Vrijdag op het kasteel. Het duister valt over het kasteel als de supporters van Sparta zich opmaken voor de wedstrijd tegen Telstar. Een beetje zenuwachtig toch wel, omdat je toch het eerste periode, heel belangrijk de eerste periode, want dan kun je de rest van de competitie kun je rustig op de titel concentreren. Ik denk dat die periode titel eraan komt, ja. Ja. Daar hecht ik zeer veel waarde aan en de reden daarvan is, de doelstelling was aanvankelijk proberen de na-competitie te halen. Als je die na 8 wedstrijden, of eigenlijk 10, al haalt, ja, dan komt er rust in de gelederen. Het vertrouwen lijkt terecht in de eerste helft. Sparta geeft helemaal niets weg, is, zonder zelf veel kansen te creëren, veel beter dan Telstar en komt door 2 identieke kopgoals van Lars Veldwijk aan een hoekschop van Thomas Verhaar op een 2-0 voorsprong. Geen veldje aan de lucht dus. Maar in de tweede helft lijkt Sparta helemaal in te storten. Telstar ruikt zijn kans en komt terug tot 2-2. Een rommelige slotfase die beide kanten op kan gaan, maakt invaller Halil Dervisoglu toch nog de winnende goal voor Sparta. En de periodetitel is een feit. De vraag is, hoeveel waarde hechten de Spartanen aan die periodetitel? Het is een prijs, maar ik kijk alleen maar naar het kampioenschap. En daarvoor ben ik hier gekomen. En ik wil kampioen worden met Sparta. En ja, een periodetitel is leuk, maar ik kijk uiteindelijk naar de eindklassering. We staan nog niet eens bovenaan, dus ja, het is een mooie gelegenheid voor een feestje en eigenlijk meer niet. Ja, hoe gek het ook klinkt, ik voel het meer als een bepaalde teambuilding. We spelen heel wisselvallig en je ziet toch een bepaalde last van die spelers afvallen. Voor de wedstrijd was ik even in de kleedkamer en je voelde toch wel een beetje spanning. En ik vind nog steeds zulke wedstrijden waar als het echt om gaat, daar leer je ook van als speler. Als momenteel in de eindfase, als het echt allemaal finales zijn, ja, dan voelt dit ook weer als een finale. En dat vind ik eigenlijk het grootste winstpunt vandaag. Eenzelfde realiteit. Zin leeft ook onder de supporters, die hartstikke blij zijn, maar ook kritisch blijven. Het is een beetje gemarzeld, vind ik. Het Sparta zoals het vandaag voetbalde is niet de kampioen? Nee, absoluut niet. Nee. Dit heb je een vast in je knip zetten, dus de na-competitie is verzekerd. Het was wel een soort opluchting, dat weer wel. Ja, na de degradatie in mei, nu een mini-feestje in oktober met het winnen van die periode. Patricia wil bij ons online weten, Sinclair, hoe kon het dat het tegen Telstar eigenlijk gewoon bijna misging? Ja, 2-0 voor ook, hè. En dat soort wedstrijden hebben we al dit jaar vaker bij Sparta gezien. Het komt dan wel weer goed, dat is dan wel het positieve. Kan je wel zeggen dat ze een goede veerkracht hebben in het elftal. En thuis, alles gewonnen. En dat is toch goed als je kampioen wil worden. Want ja, je ziet, Twente heeft al een paar keer thuis. NEC gaat er nu weer dik aan. Dus ook die concurrenten spelen niet allemaal goed, hè. Dus er ligt wel een basis om gewoon heel hoog te gaan eindigen en om de titel mee te doen. We hebben met name hier aan tafel 3 maanden lang gediscussieerd over het systeem dat Sparta hanteert. Nee, jij bracht het steeds te sprake. correct. Omdat er veel over te doen is. Maar hij had het systeem nu wel aangepast, hè, Fraser? Een soort, wat was het, 3-4-3? 3-4-3. Ja. Heeft het toch 5-3-2 zag ik ergens staan ook. Ja. Maar ja, hij wijzigt het systeem en Veldwijk scoort 2 keer. Ligt daar een gemene deler? Als hij elke week 2 goals maakt, is het een prima spits. Kijk, en ik denk dat dit heel goed is voor de club, dat er rust is even. Want als ze 1 keer verliezen, dan is Van Stee een slechte TD. Dan kan Vrezen er niks van. De supporters zijn zo snel, slaat het om in negativisme. En nu is het even goed. Geeft die gasten gewoon de tijd om dat elftal te laten ontwikkelen. Vrijdag ook, het is 2-0. Het wordt geen 3-0, terwijl we toch wel het mogelijke. Als het 3-0 wordt, wordt het misschien 7-0. Want dan ga je vrij uit voetballen. Nu blijft het altijd 2-1. En dan weet je wat er gaat gebeuren. Dus dat is ook spanning, maar dat komt allemaal wel goed, joh. Maar het is wel een feit dat Sparta met Dervisoglu spelend gewoon gevaarlijker is.
En dat zag je in eerdere wedstrijden dit seizoen ook. Alleen ja, Frezer kiest er toch af en toe voor om hem even op de bank te zetten. Waarom om even, eigenlijk? Even te laten voelen ook wel wie de baas is. Ja. Ja, misschien is dat even een stapje terug voor die jongen om later drie vooruit te zetten. Maar heeft Devin dat nodig, denk je? Ja, blijkbaar. Staat zijn karakter dat in de weg? Ik denk dat Frezer graag met zijn sterkste elf speelt. Maar dat hij dat ja, soms niet kan, omdat hij Devin even op de bank moet zetten. Ik kom ook wel weer genieten van Verhaar. Die... Lang niet gezien. Ja, heeft het wel weer. En het lijkt ook wel een klik te hebben met die Veldwijk. Nou ja, het is voor de Eredivisie, de stap naar de Eredivisie is groot. En als hij daar moet gaan spelen in een ploeg die degradatievoetbal speelt, is het moeilijk voor een beetje wat creatieve spelen. En nou in de Eerste Divisie, dat gaat toch een tempootje lager. En daar kan hij prima uit de voeten. Nou. Dus het kan een hele goede Eerste Divisie-speler zijn. En net niet genoeg voor de Eredivisie, dat kan. Overigens ook nog het laatste nieuws heb deze maandag vanaf het kasteel. Denzel James komt over van de VV Noordwijk. Dat uitkomt in de derde divisie. En Bart Vriends heeft zijn contract verlengd. Ja, Bart Vriends nog 1 jaar langer. Nu tot de zomer van 2020. En Denzel James van Noordwijk. Hè? Uitgeschakeld in Sparta door Noordwijk. Ja. En dit is een hele snelle jongen. Heeft het ooit in de jeugd van Ajax niet gered. Speelt daar nu al een tijdje. Speelt daar goed. En Sparta durft het aan om hem volgend jaar, wat is het van het volgend seizoen, om hem dan aan de selectie toe te voegen. Veel snelheid. En heel misschien dat ze hem in de winterstop al gaan halen. Ja, dat kost natuurlijk niet zoveel. Want als hij mocht mislukken, dan kan hij altijd nog terug. Hij is wel al 24. Een soort Thomas Verhaar verhaal. Hè, die via de amateurs van VOC zich ook bij Sparta. Ja. Ik ken hem een beetje. Hij is 3 turven hoog. Daar mag ik dan trouwens weer helemaal niks over zeggen. Maar hij is snel. Hij is niet normaal zo snel. Hij is op de brommer en scorend vermogen. Ik vind het wel aardig gezet van Sparta om die James te halen. FC Dordrecht dan, ook spelend in de Eerste Divisie. Stond 2-0 achter bij Jong PSV. Maar brengt dat terug tot een 2-2 gelijkspel. En is van die hatelijke laatste plaats af. Dus geen spraak. Op doelsaldo. Ja, nou ja, maar het is wel misschien wel de start van de weg omhoog, toch? Of zie jij dat ook zo? Nou ja, kijk, ze hebben verleden jaar van ik een goed seizoen gedraaid. He, dat hebben ze na competitie gespeeld. Door Sparta een beetje ongelukkig uitgeschakeld. Want ik vond ze niet minder. Ja, en elk jaar start Dordt met bijna een heel nieuw team. Ik zit te kijken vorig jaar. Ik zit nu weer te kijken. Ja, je herkent bijna niemand. Weet je, dat is echt allemaal jonge, onervaren spelers. Die hebben tijd nodig om te ontwikkelen. En ik zie die nog wel gaan klimmen, hoor. Die worden absoluut niet bij de onderste vijf. Nou, dat is een geruststellende gedachte. De tijd is alweer op. Hij is lief voor zijn oude club, hè? Ja, maar altijd. En voor Sparta ook. En voor PEC ook. En voor Heerenveen ook. Je bent voor iedereen lief waar je gewerkt. Dat je er altijd zo aardig over bent. Die clubs waar niet altijd, maar... Ik heb dan wel, als ik wat ouder word, geleerd dat je niet altijd altijd moet zeggen wat je denkt. Anders de bijna bejaarde Jan. Heel bedankt voor je komst, Jan. Graag weer tot de volgende keer. Sinclair en Ruud, jullie ook bedankt. Wij sluiten het voetbal gedeelte af, gaan over naar de andere sportzaken in de regio. En dan gaat het vandaag over waterpolo. Want ZPB is een waterpolo eredivisionist uit Barendrecht. Het seizoen is pas net begonnen, maar echt goed gaat het met ZPB niet. Dat dit jaar wordt gecoacht door een trainer uit Bosnië. Toch roeien met de riemen die ze hebben. Ja, financieel en met de spelers die ze hebben. En daardoor denk ik dat ze het gewoon wel redden. De reactie van deze supporter van de waterpolers van ZPB is veelzeggend voor de huidige situatie bij de Barendrechtse club. Door het vertrek van een aantal bepalende spelers, geen ruim budget voor versterkingen en het wennen aan een nieuwe coach heeft ZPB het moeilijk. In het verleden speelden de waterpolers mee om het landskampioenschap en regelmatig trok ZPB Europa in. Maar dit seizoen verloren de Barendrechters de eerste 3 wedstrijden en staan ze troosteloos onderaan in de competitie. Toch hebben de spelers, de trainer en de supporters er vertrouwen in dat het goed komt met ZPB. Kijk, onze coach die is met een bepaalde gedachte hier begonnen. Die heeft trainingen bedacht omdat hij gewoon zoveel ervaring heeft en zoveel verstand van waterpolo. Dat we toch daaraan moeten wennen. Kijk, we komen gewoon met een achterstand van de afgelopen jaren, eerlijk is eerlijk. En niks te nadelen van coaches daarvoor en trainers daarvoor. Alleen, ja, we hebben nou een coach langs de kant staan die op een totaal andere manier waterpolo beleeft en dat ook probeert over te brengen. Ik kom in ZPB voor een periode van 4 jaar. En dat betekent dat wij met een proces bezig zijn. Dan zeg ik, resultaat is wel belangrijk, maar op het moment wij moeten eerst onze huis opruimen en echt gewoon kijken naar onszelf en een eigen prestatie. De lijn die we te pakken hebben is gewoon super positief. Alleen het is wel lekker als je dan een keertje ook punten pakt. Onze doel is het eredivisieschap behouden. En mocht het gebeuren via de play-offs, aangenaam. Mocht het gebeuren via de play-outs,
maakt mij niet zoveel uit. Wij moeten en wij willen volgende jaar in 2019 weer in Eredivisie, Eredivisie spelen. Ik ben van overtuigd dat deze groep heeft absoluut kwaliteit om in Eredivisie te blijven mede door de play-offs spelen. Ik denk dat ze nog wel de play-offs halen en dat ze daardoor gewoon veilig zijn voor de Eredivisie. En dat is eigenlijk het maximaal haalbaar ook wel wat er dit seizoen in zit, denk ik. Toeval of niet, ZPW won zaterdag voor het eerst dit seizoen. ZV De Zaan werd met 12-9 verslagen. En door deze overwinning staat de Barendrechtse club niet meer op de laatste plaats. Nou, verder dan maar de weg omhoog vinden voor die waterpolers van ZPB. Tot zover deze sportuitzending op de maandag. Als beloofd, de vrijkaarten. Het zijn er twee voor Feyenoord VVV van komende zondagmiddag 16:45. Zijn de kaarten voor vak H. Wat moet u doen als u ze wil winnen? Even naar de Facebookpagina van RTW Rijnmond Sport gaan. Die pagina sowieso liken. En daar vindt u dan vanzelf hoe u die kaarten kunt winnen. We sluiten af met toch uiteindelijk ook prettig voetbalbeeld van het afgelopen weekend. De klassieker was teleurstellend, maar Sparta zorgde toch voor een prettig Rotterdams voetbalgevoel. Goedenavond. Daar komen ze, dames en heren. Het kampioenschap, uitgedaagd door Rob Bisschop aan onze aanvoerder, Lars Schaffer! Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door woning, keukens en badkamers.